Hoi, superleuk dat je kijkt naar deze nieuwe video. Ik ben dus Madeline en vandaag heb ik weer een mukbang praatvideo. En deze maand komt hij natuurlijk wat eerder, omdat het februari is en die maand eerder stopt. Maar vandaag gaan we het hebben over mentale gezondheid. Blijf vooral lekker kijken. Ik heb al een kop chocolademelk gemaakt. En als je wil weten hoe ik deze heb gemaakt, kijk dan even naar de vorige mukbang praatvideo. Via Instagram konden jullie zij onderwerpen aangeven bij mij waarover ik het moest gaan hebben. Dus ik pak mijn telefoon er zo meteen bij, zodat ik een beetje weet hoe ik het verhaal moet gaan vertellen. En het allereerste waar ik het over wil hebben is hoe het eigenlijk met mij gaat. Want ik maak natuurlijk allerlei video's waarin ik speelgoed uittest en theatervlogs. Theatervlogs vind ik ook het leukste om op te nemen. Maar het gaat niet altijd, want daar verdien ik vaak niet meer aan dan ik eraan heb uitgegeven en aan de speelgoedvideo's. Op dit moment zit ik mentaal in een best wel goede periode. Toen ik 2 jaar geleden bekend als Milena Rosanne Fell op TikTok werd, sindsdien heb ik heel veel paniekaanvallen gehad. En ook best wel vaak gewoon down gezeten en dat ik niet wist wat ik met mijn leven aan moest. En Miro, hun manager, heeft mij destijds ook wel geprobeerd te helpen met hoe ik met alles op social media moest omgaan en zo wat er gaande was. Waar ik haar natuurlijk ook heel erg dankbaar voor ben. Ook al kan ik niet zomaar namen van Miro hun manager gaan delen. En dat was mijn statief. En ik heb bijvoorbeeld tijdens het Duitse een leuk avondje uittour gemerkt. Zoals je misschien ook wel in de vlogs hebt gezien. Dat ik vooral toen, die week, had ik heel veel paniekaanvallen. En was ik doodmoe. Terwijl we zijn een paar weken geleden een week naar Antwerpen geweest. En daar is het gewoon helemaal goed gegaan zonder iets van paniekaanvallen of zo. Terwijl ik die week mijn familie ook maar 3 dagen heb gezien. En dat ook alleen maar was omdat hun met kerst naar Antwerpen kwamen. Zodat ik met mijn familie gewoon bij kerst kon zijn. Dus op dit moment gaat het best wel goed. Ik doe gewoon wat ik leuk vind om te doen in het dagelijks leven. En dat helpt mij denk ik ook wel erbij. Ik heb gewoon leuk werk. Ik bedoel, het maken van video's is voor mij een inkomstenbron. En ik zie mezelf ook niet zo snel in de supermarkt werken. Ik denk dat ik dan wel ongelukkiger zou zijn. Dus ja, dat eigenlijk. Ik zit op dit moment al gewoon in een goede periode van mijn leven, denk ik. Al helemaal nu ik naar de content creator opleiding ga switchen. Op het moment dat jullie deze video zien, zit ik al op de content creator opleiding. Kan ik mezelf alleen nog maar meer met foto en video gaan bezighouden. En dat is natuurlijk ook wel wat mij deels gelukkig maakt. En dan komen we meteen bij wat mijn definitie van gelukkig zijn is. Kunnen doen wat je leuk vindt. Goed in je vel zitten. Met leuke mensen om je heen. En genieten van het leven. En wat mij het meest gelukkig maakt is natuurlijk Miro supporten, video's maken en met vrienden en familie zijn. En mijn tip voor anderen die niet gelukkig zou ook zijn om... Want als je bijvoorbeeld met jezelf in de knoop zit, is het gewoon belangrijk dat je het aan je familie en vrienden vertelt. En daarnaast juist op zulke momenten extra te doen waar je blij van wordt. Dus ga extra veel reizen bijvoorbeeld. Want reizen maakt mij ook blij en gelukkig. Als ik maar vrij kan zijn. Ga lekker veel met vrienden en familie afspreken. In mijn geval zou ik nog meer naar het theater gaan dan ik normaal al ga. Auditie doen voor nieuwe voorstellingen. Zodat ik weer kan repeteren en op het podium staan. Voor mij zijn de kleine dingen die mij gelukkig maken ook in de trein kunnen zitten naar een bepaalde plek. En gewoon genieten van het uitzicht en genieten van de rust met muziek op mijn koptelefoon. En als het een veilige plek is, mijn ogen dicht kunnen doen. Want ik wil natuurlijk niet zomaar dat mijn camera wordt gejat. En vaak heb ik mijn camera wel mee. Maar daarom vind ik het ook niet erg om bijvoorbeeld naar München te gaan voor Milena en Rosanne. Omdat ik letterlijk van reizen hou en er zelfs van geniet om in de trein te zitten. En geloof me, dat was een treinreis van 12 uur. En ik word natuurlijk wel eens herkend op straat. Ook omdat ik dus Milena en Rosanne hun bekendste fan ben. En dat gebeurde ook op slechte dagen. En er vroeg ook iemand van, hoe ga je daar dan mee om? Ik geef gewoon foto's en handtekeningen uit als ik word herkend, ook op slechte dagen. Alleen als ik echt aan het eten ben met mijn familie of moet rennen voor een trein of zo. Zeg ik wel eens nee. Maar dan zie je wel sneller bij mij dat het zeg maar een soort van fake lach is. Dus niet dat ik het niet leuk vind om fans tegen te komen. Maar ik heb soms dagen dat ik een slechte dag heb. En dat ik word herkend. En dat ik eigenlijk gewoon best wel chagrijnig ben. Dan was er ook nog iemand die wou dat ik aandacht gaf voor een stoornis. De stiemestoornis. Wat betekent dat je minstens 2 jaar depressief bent. Wat eigenlijk staat voor een chronische depressie. Ik heb, toen ik 12 was, kreeg ik mijn eerste depressie. En die heeft tot mijn 14e geduurd. Dus dat is bijna 2 jaar. Dus ik had bijna die stoornis gehad. Maar ik denk dat je, zodra je depressief voelt, moet je gewoon naar je huisarts gaan. Die kan je een doorverwijzing geven van een psycholoog. En als je behandelingen krijgt, dan kan je zo'n stoornis voorkomen. En als je wel zo'n stoornis hebt, zou ik adviseren om van vaste tijden aan te houden met opstaan en eten en drinken en tanden poetsen. Want de kleinste dingen kunnen gewoon moeilijk zijn als je in depressie zit. Ga naar een sportclub, want bewegen kan helpen. En praat met iemand die je vertrouwt. Ik heb bijvoorbeeld soms ook best wel veel last van mijn sociale batterij.
ik merk echt dat des te langer dat ik op feestjes ben en zo, des te minder energie dat ik heb, des te meer ik aan de kant ga zitten, des te meer ik in mezelf ga kruipen. Soms merk ik op telefoon en muziek op zelfs. Nu zijn er vrienden van mij die dat weten en me wel uitnodigen op feestjes en zo natuurlijk. Maar die ook weten van het kan zijn dat Misha gewoon aan de kant gaat zitten. Ook echt als ik een weekend met vrienden of zo ben geweest, dan lig ik daarna echt 3 dagen gewoon in bed bijna. Tenminste, niet heel de dag, maar wel tot laat. Want ik ben wel echt snel moe. Ook bijvoorbeeld bij Miro supportdagen als ik naar Groningen ben gemoeten en ik moet in een dag op en neer. Omdat ik bijvoorbeeld geen zin heb om mijn hotel te boeken of zo in Groningen. Dan kun je wel echt aan me merken dat het lange dagen zijn en dat ik moe ben. En dat ik veel in de trein heb gezeten in de buurt van mensen die vaak ook nog overvol is. En dat ik bij Miro ben geweest. En nu geeft Miro me wel energie, maar het kost me soms ook energie. En dan gaan natuurlijk ook wel eens andere Miro-fan-crewleden mee. Ik ben wel de enige die er echt bijna altijd is. Maar bepaalde plekken komen bepaalde mensen altijd in de buurt, zeg maar. Ik kan die plekken en namen niet delen, omdat niet iedereen wil dat we weten waar ze wonen. Maar je snapt wat ik bedoel. Of als ik bijvoorbeeld bij iemand ben gaan opnemen van YouTube, dan kan ik dat ook wel aan mezelf merken. Maar goed, het gaat gelukkig op dit moment gewoon redelijk goed met mij. Ik zeg niet dat ik geen slechte dagen heb. Maar ik ben blij. Ik kan doen wat ik leuk vind. En ik ben gelukkig op dit moment, denk ik. En als jij deze video ook leuk vond, doe dan een duimpje omhoog. Abonneer je natuurlijk op mijn kanaal voor meer video's. Druk ook meteen op het belletje naast de abonneerknop, zodat je nooit meer melding van mij hoeft te missen wanneer ik een nieuwe video upload. Laat in de comments weten wat voor video's jij nog meer wilt zien op mijn kanaal. Bedankt voor het kijken en tot bij de volgende video. Doei doei!